Dat is echt zot, hè? Nee, dat is creepy. Dat vind ik echt creepy als dat zo open is. Goedemorgen iedereen, het is nog vroeg. Ik ben net wakker. Het is 8:08. Mijn huisgenoten slapen nog, dus daarmee dat ik een beetje fluister. We gaan direct een douche nemen en dan gaan we onze dag beginnen. Dus we zijn naar buiten gegaan, want ik wou niemand wakker maken. Het is lekker warm vandaag, ik ben in mijn t-shirtje. Ik ben even een rustige spot aan het zoeken, voor jullie alles te vertellen. Ik zou me rap even voorstellen, ik ben Maarten, 21. En ik heb dus dit YouTube-kanaal, Hacks, opgestart. Ik ben heel gebeten door film, muziek ook wel. En dat is het eigenlijk zo. Hè. Op alle bankjes zitten al mensen, maar dat maakt niet uit. Gaan we gewoon even alles zo doen. Dus ik heb deze camera mogen lenen van mijn vriendin, Eva. Ik ga er vandaag ook nog naartoe voor een statief te halen, want ik heb nu nog geen statief. En dan ga ik ook nog een video met haar opnemen. De Whisper Challenge. De Whisper Challenge. De bedoeling is dat ik elke week een vlog upload. Ik werk nog, ik doe van alles en nog wat. En ik wil het heel interessant houden. Als ik een dagelijkse vlog ga doen, ga ik... niet altijd genoeg onderwerpen hebben om erin te steken, denk ik. Nu, voor de rest buiten die vlog ga ik ook nog andere filmpjes uploaden natuurlijk. In het begin gaat dat wat van alles zijn, een beetje challenges. Gelijk de Whisper Challenge. Ik heb ook nog een idee voor 50 ways to open beer. 50 manieren om voor je bierflesje open te krijgen. Te filmen. En ik wil ook nog een trickshot movie maken. Ik ben ook nog wel van plan om misschien af en toe short movies te maken. Ik denk dat ik ook wel fijn zijn over te bloggen, dat jullie dat jullie daar een beetje behind the camera footage kunnen zien. Dus ik hoop dat jullie dat toch plezant gaan vinden. Ik ga nu eventjes naar huis toe, ga ik me rap klaarmaken om naar mijn ouders, die wonen in zijn job, om dan helemaal naar mijn vriendin te gaan. Ondertussen zijn we terug bij mij thuis, ik ga het eten klaarmaken, Eva is hier ook. En dan zien jullie zo. Hallo! Mijn eten is direct klaar. Eva eten gaat ook niet lang niet meer duren. Maar daarvoor wil ik eerst dus nog eventjes de pepper challenge doen. We hebben het net getest. Dus als je deze open snijdt, er zitten pitjes in. En die pitjes zijn dus enorm pikant. Diego hebben jullie er straks in binnenkomen. Eva en Diego gaan alle twee proberen een peper op te eten. Ik ga er zelf ook van proeven. En dan gaan we zien wat voor resultaat dat gaat geven. Eva en Diego hebben alle twee een peper. Ik ga daarna doen en wie het verste de peper kan opeten, is gewonnen. Alright, zijn jullie er klaar voor? We hebben ook al melk. Hier is een bakje, voor als het echt niet meer gaat. Maar als je het weg doet, is het verloren. Hè? En je moet pas drinken er echt erna, je verloren zijn. Dus stop, mooi van drinken. Of niet? Ik ben zenuwachtig. Dat is echt zot, hè? Ah, gaan we al beginnen? Leg ik me neer als misantroop. Was niet voor de liefde van mijn mens. Dan gaf ik het al aan. Moet je dat? Ik ga het niet. Ik groet een hoop, hij heeft niks gezien. Ik schoor. Brandje neer, een brandtaartje daar. De as mooi tot in de achtertuin. Kom, we zien de hele politieke landkaart. Ik ga het niet. Ik blijf positief, dat is zeker dat. Toch vrees ik voor morgen uit, dit is vandaag. Ik ben klaar voor een nieuw begin. Ik ben vandaag nog niet al af. Morgen misschien. Fik 2, hij heeft er bijna helemaal binnen. Verleden. Dat ik je
misschien toch dat kost over een maand. Maar ik ga hem op neer. Oh my god. Oké, de 9 heeft hem af. Maar 3 keer. Maar dat is nu gezegd, hè? Het is nu mijn beurt om deze stakker hier op te eten. Wel een beetje stress. Dat zie je. Mocht pas melk op te hebben, hè? Ja, het begint er te komen. Dus ik slaag de snor aan en zet hem even stil. Aan het water op de knie, alleen maar licht. Tot in de ziel van de wijze. De woorden, ken ik zweet, ik heb helemaal niets. Misschien hebben we het bezig nog een dag of twee. Want we zijn nog niet klaar voor een nieuw begin. Ik weet vandaag nog niet helaas, maar eens. Klauwen, jongen, klauwen. Moet ik ook halen? Hij ziet hem binnen. Ik denk dat hij verloren heeft. Ik denk het toch wel zo. Ik denk dat ik hier het minste last van gehad heb. Maar al bij al wil nog mee, hè? Hier, de drama queen. Maar al bij al wil nog mee. Moeten dat in de gehaktbal steken of zo? En dan moet ze zeggen van, heb jij die balk van de kar uit dat is geproefd, die zijn echt goed. We maken het bordje apart en als jij dan eet, dan valt dat minder op als Dries ook iets eet. Oh nee. Jullie hebben de seks gezien dat ik dit heb gemaakt en ik heb nog een ander slachtoffer gevonden om op te eten. Dries. Ja, ik zal nog even de vork geven. Inmiddels de volgende dag. We hebben gisteren die prank met Dries niet meer kunnen uithalen. Allee, we hebben hem wel gedaan, maar hij trapte er niet in. Hij vertrouwde het zaakje niet, dus hij wou niet opeten. Spijt me. Ik ben hier nu samen met Eva en Philippe. Philippe is even aan het rijden, dus we zijn even bezig. En we gaan een beetje basketten in Antwerpen. Dat doen we natuurlijk ook in stijl. Guess we go cabrio, hè. Ik ben hier nog altijd met Philippe en Eva. We gaan direct even naar Doel voor leuke shots te filmen. Maar eerst nog even een quick drive. Kunnen we een Diego verrassen? Ah, niet dat. Dat is toch niet een Diego? Ja, die zijn aan het werken. Ah ja, die zijn er nu gewoon aan bezig. Ja. Met een Dries en de Reno werken nu in de quick. Ja, dat man. Oh, maar dat ziet er goed uit, jongen. Chicken, tomaten, sweet onion. Nee, dat daar langs wil ik. Onthoud jij dat? Beef Diablo, dat wil ik. Dat van mij mag mee op uw rekening, hè? Ja, allemaal. Jij moet dat zeggen, hè? Ja. Jo. Jij hebt ons een onderdrijf. Ah, ja? Huh? Ze heeft hier dat parlofonnetje. Ah, gieren. Oké. Okay. Misschien geeft hij wat korting. Geeft hij korting? Dat maakt niet meer. Ah. Jij zo goed. Hey. Ik kan zo zeggen, dag mooie jongen. Je moet je erop maken voor het rot van de straat en dan zegt hij, op deze manier gaat dat niet lukken. Zo. Dan antwoord je dan. Hey, ik wil beef diablo met frieten.
Die moet dat toch zeggen? Zeg jij hier? Yo, voor mij ja. Yo, voor mij een beef Diablo. Ja? En wat nog? Frieten met mayonaise. Frieten met mayonaise? Ik heb echt een eten te maken. Oké, even serieus. Voor mij een Supreme Chicken Barbecue Bacon. Voor Philippe. Jawel. Hey, weet je wat je moet pakken? Sweet Chicken Onion. Dat is nu. Hey, Dries, luister het even. Philippe, luister het even. Zeg het eens. Sweet Onion Bacon. Of nee, Sweet Onion. Dat is nu bom. Een Chicken Tomato Sweet Onion. Nou, kom, beslissen. Dat staat nog niet meer achter. Nee, ik kan niks veranderen. Chicken. Druk maken. Ja? Korting is 21,64. Ja, ik heb wel korting. Ja, hoor. Nee. Nee, het is een chicken sweet onion. Dat is een tower. Je hebt barbecue bacon, hè? Dat kan niet meer nemen, hoor. Waarom die? Het is maar de vierde keer dat ik dat eet of zo. Het is maar de vierde keer dat ik dat pak of zo, maar waarom niet? Gekookte bacon. Ja. Ik heb wel eens een man. Dat is toch? Dat is. Oké, merci man. Merci, succes. Yep. Dit is niet meer van mensen. Zie je hier achter nog? Ja, belasten. Oh my god. Zijn heb je uit de auto gestapt voor een timelapse te maken met de zon die ondergaat. We waren onderweg naar het doel en we zagen eigenlijk wel een vrij mooie, allee, mooie spot gewoon eigenlijk. We kunnen misschien nog een beetje verder langs hier wandelen en dan ja, als het nodig is, dan kruip over die hekjes weer. Waar kunt hier langs? Nu hier zie je het al tussen gaan, dan gaat het inderdaad wel nat zijn. Ja, je kunt toch niet anders, hè? Je moet sowieso door lang gaan, hè? We hebben de timelapse gemaakt, jullie kunnen hem zien op het einde van mijn video. We gaan nu verder naar het doel, dus see you soon. Ik denk dat het naar rechts is. Maak een flauwe bocht naar rechts naar Marktplein. Het is naar rechts. Ja, het is naar rechts. Het schoot wel ineens, hè. Ineens die stem op mijn radio. Wat ga jij doen? Ja, dat stikt in dat pinnetje, hè? Dus die hoort dat op die box. Hè. Na 600 meter ga rechtsaf naar Nieuw-Arenbergstraat. Mooi, maat. Ik kan altijd een net erbij. Siri toch, hè? Dus we zijn nu eigenlijk. Hoe lang is dat nou door? Nog 10 minuten. Oh, ongeveer 10 minuutjes onderweg. Voor de mensen die niet uit België of toch niet in Antwerpen of omstreken wonen. Het doel is eigenlijk een klein stadje waar vroeger een kerncentraal is gebouwd. Ga rechtsaf naar Nieuw-Arenbergstraat. En dan moesten eigenlijk alle mensen daar verhuizen voor een nieuwe industriezone en voor de kerncentrale. En dus heeft iedereen naar na 5 kilometer ga linksaf naar Dreefstraat. Dus heeft iedereen hun huis daar eigenlijk verlaten voor dat het is. En hij heeft ergens anders een huis gekocht. Maar die stad, dat stadje, dat is maar een klein dorpje eigenlijk, bedoel ik. Staat er nog altijd. Dat zijn eigenlijk allemaal verlaten huizen. En er is wel veel graffiti artwork en die dingen is wel voor mooie beelden. Hier begint al wel een beetje creepy te worden. Ja, dat is wel hier, want ik weet in die garage gaan. Nee, dat is zo'n hier, het volgende. Ja. Er is ook zo'n gasten die is hier zo alleen in zijn auto, ik weet niet. Ja, is... Oh nee, maar hier is hij nog wel vrij bewoond, precies. Vrij bewoond, zie je eens, maat? Ja, ik zie graffiti kapot. Niks bewoond. Oh, dus dat zijn wel gewoon mensen die hier ook komen zien. Ja, dit is wel. Dit is eigenlijk echt gewoon een museum, hè, bijna. Ja. Hier is ook super mooi graffiti. Schat, met die kraai erop is mooi, hè? Dat is hier rechts van. Ja.
naar rechts en dan naar links rijden. Naar rechts? Ja, ik zit er naar rond te rijden. Ja. Hier stond de rijmeester. Oh, wacht, dat is een auto hier. Oh, je zoekt een kerkhof. Ja. Oh, hey, mij, die liggen hier allemaal. Shit, bozaardige shit. Speelt en zijn de graffiti mensen afgebleven. Hé, er is een café. Dat café staat nog open. Wat? Ja. Echt? En er zit dan een heks in een toog of zo. Is dat open? Nee, joh, het is niet open. Op het moment niet, maar vorige keer was dat nog open. Ja, is dat ook zo keizer. Er brengt wel een beetje licht. Zo. Ik ga die licht over elke dat je eruit ziet. Eigenlijk is dat toch eng, hè? Al die mensen zijn met een huis gezeten, dat is ook eng. Niet stoppen daarvoor. Dat is creepy. Dat vind ik echt creepy als dat zo open is. Dat is daar ook. Ja, maar er zijn dus ook veel zwervers en zo die er waarschijnlijk komen overnachten en junkies. Hè. Dus we zijn in Doel nu. Doel, bewoond dorp, respecteer de bewoners, verboden de huizen te betreden of beschadigen en daar begint er al graffiti over te komen. Staat er hier, graffiti erover. Er is een boze, boze sneeuwbal op de deur. Oh, dat is kei lief voor de zwerfkastjes en rondjes. Boze sneeuwman. Danny heeft dat gemaakt, dat mag. Kijk, ik zie hier niet meer aan je woonpunt eruit. Ze wist ik mijn hand daarin of zo iemand dat opent. Ondertussen is het helemaal donker aan het worden. Liefje! Aan het doel zelf kan je zo'n beetje hoger aan het water. En dan ga je een heel mooi zicht krijgen. En dat ga ik jullie nu tonen. Deze had je niet verwacht, hè? Ja, zo mooi, zo delicious. Zal ik een foto oppakken met ons? Oh, die denkt aan ons. Allee, vooral aan mij. Verkakt. Oh, ik ga niet langs daar. Ik ga vallen, hè? Dus achter mij zien jullie de kerncentrale waarover eigenlijk het allemaal gaat. Ik zal even proberen in te zoomen. En de rest is dus ook aan de overkant allemaal industrie. Zone. En hier aan het water voor de bootjes. Het is nu 9:30, we gaan nog eventjes hier blijven, hier nog ronddalken. En dan gaan we terug naar huis toe. Vandaag ga ik niet meer veel vloggen, vrees ik. Dus zie ik jullie terug morgen. Bedankt om te kijken naar mijn eerste vlog. Laat zeker een duimpje omhoog als je het leuk vond. Laat zeker een duimpje achter als je het leuk vond. Als je het goed vond, vind het dan leuk. Wil je iets kwijt, zeg het dan hieronder. En abonneer als je meer wil zien. Abonneer als je natuurlijk mijn volgende video wilt zien natuurlijk, ja.